Hoe gaat het in het café? Ja, goed. Ja, superleuk. Kom een keer kijken, zou ik zeggen. Nee, het is echt het heel ander leven, maar wel leuk. Ja, top. Hoe ben je op het idee gekomen? Ja, het is eigenlijk ook helemaal heel snel gegaan. Ik wist dat dat pand al een tijd te huur stond. En vroeger was dat altijd de discotheek waar ik altijd op stap ging. Vond ik altijd jammer dat er niks meer mee gedaan werd, weet je wel. En ja, het kwam gewoon zo. Ik ben gaan praten met de makelaar en het was binnen 2 maanden was het klaar. Ik denk altijd, alles wat leuk is moet je doen in dit leven, toch? Ja. Dat is ook de reden dat je ooit bent begonnen met zingen. Ja, nou, dat is al heel lang geleden, maar ja, dat is ook leuk. Ik bedoel, ik heb het mooiste vak van de wereld, dus ik sta gewoon zelf natuurlijk ook heel veel te zingen in mijn café. Dus dan pak ik de microfoon en dan ga ik lekker zingen. Dus ik sla 2 vliegen in 1 klap. Je laatste single, ja, die ging ook weer hartstikke goed. Maar wel in die periode dat je bezig was met het opzetten van die kroeg. Ja, en de clip is ook daar opgenomen. En een kater. Ik denk, nou, dat vond ik ook wel weer een leuk linkje. Ik heb altijd heel veel in mijn hoofd. Of het er dan uitkomt, dat is het tweede. Maar in het hoofd gaat het altijd wel vol op de keer, ja. Ben je nu al bezig met een volgende stap? Nou nee, ik ben nu bezig vooral met volgend jaar. En welke artiesten wil ik dan weer hebben. En dan ben je hier en dan denk je, oh die is ook leuk, die is leuk. En ben je de hele dag bij je druk eigenlijk daarmee. Van wat gaan we allemaal doen. En ja, ik ken natuurlijk veel artiesten. Maar er komen altijd weer nieuwe. En als je dan dit soort dingen hebt, dan zie je toch wel weer leuk. Je denkt van, ja, dat vind ik wel leuk. Wie heb je bijvoorbeeld vandaag al gezien waarvan je dacht van, nou, die zou ik wel graag een keer in het café willen hebben? Ik heb gezien Bernard Karsten. Dat vind ik een hele aardige jongen, dus die ga ik een keertje boeken. En ik had toevallig net een gesprek met John de Bever. Nou ken ik John natuurlijk wel. En als het goed is, komt die tweede kerstdag bij mij zingen. Dus je weet nu al wat je tweede kerstdag gaat doen? Ja, dat weet ik zeker wel, ja. Ben ik jarig. Het wordt dubbelfeest. Ja, zeker. Dus als John nu kijkt, dan weet hij in ieder geval wat hij nog eens een keer kan doen tijdens het optreden. Ja, dan verwacht ik wel een minimale grote taart voor mijn verjaardag en een flesje champagne.